Er waren heel gek op elkaar. En ze hadden een vrij grote huishouding. En dat wilden wij ook graag hebben. Ja, we hebben ervan gemaakt wat er van te maken was. Want we hadden hier al een razzia meegemaakt toen ze in de Achterhoek alle mensen eruit hebben gehaald. Maar uiteindelijk bent u toch opgepakt en toen moest u naar Auschwitz. En toen kwamen we daar in een lokaal in Auschwitz en toen dachten we, oh, dat zijn allemaal, we komen in een krankzinnige gesticht. Ze hadden allemaal het haar afgeschoren. Maar toen zei iemand die we spraken, wacht maar, jullie zien er net zo uit. En dat was zo, ook kaal geschoren. En toen kregen we een nummer op de arm, want je had geen naam meer. Dus haar levensverhaal en wat ze heeft meegemaakt en dat het bewaard moet blijven voor de jeugd. Waarom? Om met Leni's woorden te spreken, de jeugd te waarschuwen wat er gebeuren kan als er verkeerde politieke keuzes worden gemaakt, als er verkeerde mensen aan de macht komen. Dat geldt nog steeds. De geschiedenisboekjes gaan over de grote lijnen. U maakt het heel concreet. Waarom is juist dat belangrijk? Nou, omdat over te brengen van wat het met een persoon doet, wat het, hoe het binnenkomt bij de slachtoffers, om zo maar te zeggen. Niet een groot verhaal over wat de maatregelen zijn, hoeveel mensen er vermoord zijn, maar gewoon hoe het is voor één persoon die het ondergaan heeft en dat het dat niet weer mag gebeuren natuurlijk. Hoe was het voor u om het boek te schrijven? Moeilijk. Nou, moeilijk in die zin dat het. Het is natuurlijk heel confronterend. Je hebt heel veel gesprekken met Leni. En die gaan behoorlijk diep. En ze kan er heel goed over spreken. Heeft ze altijd gekund. En, maar ook, er zijn natuurlijk wel emotionele momenten. De mannen waren nog buiten. En toen zei er een van de mensen: oh, Leni, moet je eens kijken, daar staat jouw man. En ik keek die kant op en ik kreeg een klap van die Duitser dat ik die kant op gekeken had. En het was het laatste wat ik van mijn man gezien heb. Ik ben in het experimentenblok terechtgekomen. En daar kreeg je spritsen, noemden ze dat dan. En dan zeiden ze, es gibt keine Kinder meer. En dat was ik altijd bang voor geweest. Ze is ook in het blok geweest waar Leni opgesloten is geweest. En dat is wel, ik denk, hier heeft zij anderhalf jaar gezeten. En met heel veel angst, onzekerheid en experimenten, pijn. Weten dat je familie er waarschijnlijk niet meer is. Dat dringt wel door als je daar in zo'n gebouw loopt, wat overigens voor het publiek afgesloten is, maar wat er nog uitziet zoals het in 1945 verlaten is. Dat is wel, dat is wel heftig, ja. Als je dan weet hoe dat gedaan is en dat dat door doktoren en professoren gedaan is, die dan zo met mensen en mensenlevens omgaan, dat is onbegrijpelijk. Wat mij opvalt, u bent een hele sterke vrouw. U wilde door met uw leven. Ja, ik wilde door. Ik dacht, als het huis van ons niet meer staat in Badmen, dat kan me niet schelen als die lindenboom er nog maar is. En die was er nog. Waarom is die lindenboom zo belangrijk? Omdat we daar als kind altijd gespeeld hadden en mijn broer met zijn vrienden er wel eens gekampeerd hebben. En ja, dat was eenmaal, die wou ik terugzien. U mocht dus in huis bij uw oude buurvrouw. Wat deed dat met u toen u net terug was? Toen ik terug was bij Höften, toen ben ik daar, ik weet niet hoe lang geweest, maar toen had ik geen geduld om op de plaats te blijven.
En toen ging ik liften. Ik ben overal geweest met vrachtwagens, want ik wou eruit. En ze hebben me gewoon laten gaan en ik ben altijd weer op tijd teruggekomen. Waarom wilde u zo graag weg? Omdat ik opgesloten had geweest en was ik vrij. En dan had ik niet het geduld om maar netjes thuis te blijven. Hoe kijkt u naar Leni? Heeft u bewondering voor haar? Ja, ja, ook wel geprobeerd om afstand te nemen, om zo maar te zeggen. En, maar heel veel bewondering voor de wijze waarop zij in het leven staat. Met zoveel ellende achter de rug, maar ook ja, in haar leven voor de oorlog. Nou, heeft ze een hele fijne jeugd gehad en zat ze al vol humor. En dat zal in de oorlog, in de bange tijd, zal dat minder zijn geweest, maar ook wel aanwezig. En na de oorlog heeft ze ook zich weer ja, aan kunnen passen, weer een nieuw leven op kunnen bouwen. En dat is eigenlijk een fantastische kracht van Leni, dat ze altijd weer dingen oppakt en weer een nieuw leven begint. Vindt u het belangrijk dat het nog steeds wordt herdacht? Ik vind het belangrijk om nog steeds daar naartoe te gaan. In Vorden, in de Achterhoek, daar willen ze ook stilstaan bij de Duitse soldaten die daar zijn omgekomen. Wat vindt u daarvan? Dat de Duitsers er nu ook bij zijn, bedoelt u dat? Ja, je mag niet alle Duitsers over één kam scheren. Ik verlang er niet naar dat ze erbij zijn, maar ik ben niet zo dat ik zeg, nou ga ik er niet meer naartoe. Want onderweg, toen ik vrij was, heb ik een keer bij een boerderij om water gevraagd. Toen kreeg ik een glas melk en toen kwam die man van die mevrouw, die, van die boerenvrouw, thuis, die had gevangen gezeten. Dus toen wist ik ook dat er nog goeie waren.